Veel Zeeuwse jongeren maken gebruik van jeugdzorg. Ook in Terneuzen, waar de cijfers een beetje dalen, is het aandeel aanzienlijk. Dat is nog 10% te veel wat mij betreft. Dat is gewoon, je zou nog lager moeten kunnen zakken. En hoe ze dat willen doen, dat hoor je zo meteen. En verder vandaag. Onkruidwieden met AI. En 20 jaar Concert at Sea. Goedenavond. Kinderen moeten veilig en gezond kunnen opgroeien. Maar als dat niet goed gaat, kunnen kinderen hulp krijgen. Soms thuis, soms in een pleeggezin en soms zelfs in een gesloten instelling. In heel Zeeland stijgt het aantal jongeren dat gebruik maakt van jeugdzorg. En ook in landelijk perspectief staan we er niet goed op. Wat ik zelf heel zorgelijk vind, is als ik naar die cijfers kijk, is dat wij met 5 Zeeuwse gemeenten in de top 15 staan. Dan zak je op een gegeven moment door de bodem. En ik vind het schrijnend dat we dat nu gewoon bij de jeugd zien. Al jarenlang is Terneuzen een van de gemeenten waar de meeste jongeren gebruik maken van de jeugdzorg. Maar nu is het aantal daar gedaald, terwijl het in de rest van Zeeland stijgt. En dat heeft volgens de wethouder alles te maken met de preventieve aanpak die nu eindelijk zijn vruchten begint af te werpen. Daarin zijn we met die doorbraakmethode ook al heel ver gekomen. Dat we echt al de afgelopen jaren, denk ik, al minstens 18 uithuisplaatsingen hebben weten te voorkomen. Toch is ze nog verre van tevreden. We zijn gezakt, we zijn uit die top 3. Maar ook al zien we de verbetering, het is te hoog. We zakken van 16% naar 15%. Ja, dat is nog 10% te veel wat mij betreft. Dat is gewoon, je zou nog lager moeten kunnen zakken. Onze jongeren verdienen dat. Terneuzen is dus gedaald, terwijl de andere Zeeuwse gemeenten juist zijn gestegen in de landelijke ranglijst. In de top 15 van gemeenten met de meeste jeugdzorggebruikers staan 5 Zeeuwse gemeenten. En dat baart de wethouder zorgen. Dus na ons zijn er nog 4 gemeenten die echt naar boven aan het klimmen zijn. Dat zegt iets over onze regio, dat zegt iets over Zeeland. Wat zegt dat over Zeeland? Dat heeft dus echt ook alles te maken met het voorzieningenniveau. Als onze kinderen jeugdzorg nodig hebben die best complex is, we hebben dat niet meer in Zeeuws-Vlaanderen. We hebben dat ook niet meer in Zeeland. Ik praat erover verder met zorgverslaggever Jannes Goedbloed. Jannes, we hoorden daar net al iets over, maar hoe verhoudt Zeeland zich nou tot de rest van het land? Nou ja, in de landelijke top 15 van gemeenten met de meeste jeugdzorggebruikers zien we dus 5 Zeeuwse gemeenten. En in die gemeenten zie je ook het aantal jeugdzorggebruikers nog steeds stijgen. Het gaat dus niet de goede kant op hier in Zeeland, zou je kunnen zeggen. Behalve dus in Terneuzen, daar daalt het aantal wel. Ja, maar toch even over die dalingen. Het aantal is er nog wel altijd heel hoog. 15%. Ja, dat is nog steeds behoorlijk hoog inderdaad. Want dat betekent dat 1 op de 6 à 7 jongeren gebruik maakt van de jeugdzorg. En dat is nog steeds fors hoger dan het landelijke gemiddelde. Ja, toch daalt het daar. Hoe komt dat dan? Ja, in Terneuzen voeren ze nu al een paar jaar een andere methode. De doorbraakmethode noemen ze dat. Dan proberen ze problemen eerder te signaleren. Ze zetten minder snel zware jeugdzorg in. Ze kijken ook wat breder. Hè. Wat speelt er thuis? Wat speelt er op school? Wat speelt er in de buurt? En ze proberen per gezin tot een maatwerkoplossing te komen. Dat lijkt nu dus wel effect te hebben. Al was het natuurlijk wel hard nodig, want ze staan al jaar na jaar hoog in die lijstjes. Maar je kan ervan op aan dat in die andere gemeenten, waar het allemaal nog steeds aan het stijgen is, dat ze daar met veel belangstelling kijken naar wat Terneuzen nu doet. Jannes, dank je wel. Bij een recyclebedrijf in Nieuwdorp heeft een brand gewoed in een hoop afval en een versnipperaar. Het afval lag in een loods en is uit elkaar getrokken zodat het vuur makkelijker kon worden geblust. Er zijn volgens de veiligheidsregio geen gewonden gevallen. Eerder deze maand was er ook al een brand bij hetzelfde bedrijf. De minderjarige verdachte die eerder aangehouden is voor het schietincident op het Bellamy Park afgelopen weekend is vrijgelaten. Uit onderzoek blijkt dat hij niet betrokken is bij het schietincident. En dus is de politie nu op zoek naar nieuwe getuigen. De dader zou mogelijk achterop een fatbike zijn weggereden. De grote muurschildering Broden en Vissen is weer te zien. Tenminste, voor een stukje dan toch. Het hangt op een silo langs de Zevenaarhaven in Terneuzen. Vanaf de openbare weg wordt dat deels belemmerd door loodsen die er staan. Vanaf het water is het ook niet goed te zien. Het kunstwerk van Johnny Berends zat eerst op een silo in Breskens. Toen die werd gesloopt is het kunstwerk in stukken gezaagd en opgeknapt. Berends zegt dat hij nog wel wat laatste aanpassingen gaat doen. Geen bestrijdingsmiddelen, geen dure arbeidskrachten en toch een mooie akker zonder onkruid. Het is natuurlijk de droom van iedere boer en die droom lijkt nu, dankzij nieuwe uitvindingen, een stukje dichterbij. Het is een beetje een raar gezicht. Een auto op een akkerland in Kruiningen. Het rijdt heel langzaam over een veld met ingezaaide wortelen.
En onder de wagen flitsen allerlei blauwe lichten. Dat is weer het nieuwste van het nieuwste. Dat is een wietrobot. En deze werkt dan ook met lasers. Dus een laserstraal die het onkruidje zeg maar, aanstipt en dan gaat het onkruidje dood. De wietrobot is met behulp van AI geleerd een onderscheid te maken tussen onkruid en in dit geval ingezaaide wortelen. Maar het kan ook ingesteld worden voor andere gewassen, zoals pastinaak of uien. Wij gebruiken een camera eigenlijk om het onkruid te detecteren. En in milliseconden zappen we eigenlijk met die laser het onkruidje. Maar hij verkoolt niet helemaal. Nee, we stoppen eigenlijk alleen de fotosynthese. En dan zie je eigenlijk binnen een half uur tot een dag dat het onkruidje volledig dood is. De wietrobot doet in zijn eentje ongeveer 10 uur over 1 hectare akkerland. En dat helemaal zonder dure arbeidskrachten. Kees Liefting hier op Archiefbeeld stapt samen met Natasja Warnier per direct uit de PvdA-fractie in Terneuzen. De twee raadsleden zijn het niet eens met de manier waarop de landelijke fusie tussen de PvdA en GroenLinks is gegaan. De PvdA is met 3 zetels vertegenwoordigd in de gemeenteraad en zit ook in de coalitie in Terneuzen. Ronald den Hollander blijft nu als enige over. De gemeente Schouwen-Duiveland heeft besloten dat het zonnepark van een vakantieparkeigenaar bij Ellemeet er niet komt. Tot grote vreugde van de inwoners. Gistermiddag eigenlijk de neiging om, volgens mij is dat te doen zoals met voetbal wel is, om met de vlag achter me door het dorp heen te racen. Maar goed, dat heb ik net niet gedaan. Maar zo voelde het wel. En zo voelde het ook als we mensen elkaar zagen in het dorp. Iedereen liep met zijn duimen omhoog en mensen waren gewoon blij. Want de bewoners hadden veel bezwaren tegen de komst van het zonnepark. Ze vonden het brandgevaarlijk en het zou het landschap verpesten. Je moet je voorstellen, als hier een wal had gelegen van 2,80 meter hoog, dan zie je dus die bomen daar in de verte niet. Je ziet het viaduct niet. Je ziet niet de hemel meer. En dan heb je dat gewoon onderbroken met een dijk en glimmende zonnepanelen. Het park heeft nog geen alternatieven om te kunnen verduurzamen, maar de ondernemer laat weten dat hij niet wakker ligt van het besluit. Het begon ooit met een concert van Bluff op een ponton voor de boulevard van Vlissingen en werd uiteindelijk het grootste evenement van Zeeland met landelijke bekendheid. Concert at Sea. Het festival is vanmiddag weer van start gegaan op de Brouwersdam. 20 jaar Concert at Sea, dat betekent natuurlijk hoogte- en dieptepunten. Met dit optreden begon het ooit allemaal. In 2000 gaven de mannen van Bluff een concert op een ponton voor de boulevard in Vlissingen tijdens het eerste filmfestival. 60.000 mensen kwamen erop af en dat smaakte naar meer. 3 jaar later organiseerde Bluff een concert op de Brouwersdam. En daar werd het zaadje geplant voor het eerste festival Concert at Sea in 2006. Een festival voor een breed publiek op een unieke locatie. Al snel groeide dat festival naar 2 dagen en trok het ook buitenlandse artiesten aan, zoals de Counting Crows, die meerdere keren kwamen optreden. Een dieptepunt was de editie van 2011. Een storm zorgde ervoor dat de tweede dag moest worden afgelast. Al met veel punten hebben alle deskundigen eigenlijk het advies gegeven: het is niet verstandig om het door te laten gaan. En dan neemt de burgemeester in dit geval de beslissing. Dat doet hij met pijn in het hart, want hij draagt Cas een heel warm hart toe. Maar helaas, dit is het besluit, maar dat is denk ik het meest verantwoorde besluit wat je kunt nemen. In 2018 volgde de uitbreiding na 3 dagen muziek en feest op de Brouwersdam. Met internationale artiesten zoals Sting en James Morrison. Concert at Sea is een van de grootste muziekevenementen van Nederland. Met ook altijd ruimte voor Zeeuwse collega's zoals Raccoon en Danny Vera. Van een ponton dus naar een volle Brouwersdam, waar collega Erik Holm nu al staat. Erik, is het al een beetje dringen? Nou, dringen nog niet, maar kijk maar eventjes achter mij. De Brouwersdam loopt redelijk vol. Ik denk zeer zeker dat er al zo'n 30.000 mensen zijn. En dat heeft denk ik ook te maken met de speciale programmering vandaag. Want er is zowel iets te doen voor jong en oud. Al het jonge publiek staat momenteel voor het grote podium. Want daar treedt namelijk Roxy Dekker op. De oudere generatie zit lekker op de dijk. En die wachten totdat vanavond Raccoon, Akda en de Munnik en de headliner Fateless optreedt.
We zagen daar net al even die beelden van die editie die werd afgelast vanwege het slechte weer. Nu waait het daar ook best wel. Als ik dat zo zie bij jou, heeft dat nog gevolgen voor de programmering vandaag? Nou ja, je ziet het, Floris-Jan. Ik moet echt gewoon mijn vinger in mijn oor steken, want anders dan hoor ik je niet eens. De wind is vrij krachtig. En dat heeft tot gevolg gehad dat ze een aantal aanpassingen hebben verricht in het programma. Alle activiteiten op het strand zijn namelijk vandaag afgelast. Dat betekent dat bijvoorbeeld Kane, Dennis en Dinan aanplakt, dat die dus niet op het strand optreden, maar op het Zeelandpodium vanavond. Maar de organisatie is hier gewoon heel flexibel. En ja, dat weet je, hè? Hier op de Brouwersdam, het kan een zegen zijn en een vloek. Nou ja, vandaag zit het niet mee, morgen weer wel. We noemen net al een aantal van die namen, hè, Erik. Kane, Agda de Munnik, Raccoon. Je zou kunnen zeggen, het zijn altijd weer dezelfde. En je zou ook kunnen zeggen, blijkbaar wil iedereen graag terugkomen. Hoe komt dat toch? Nou ja, het is een festival waar heel veel Nederlandse artiesten optreden. En dan krijg je al vrij snel natuurlijk een aantal dubbelingen. Maar het opvallende is, het publiek zit daar helemaal niet mee. Want die kopen gewoon hun kaartjes. Ook dit jaar was het festival weer heel snel uitverkocht. En dat komt, het is een familiefestival. Iedereen zegt, het is een feest der herkenning. Wij willen gewoon voor de 4e of de 5e keer, willen we Raccoon gewoon nog een keer zien optreden. Dus het maakt helemaal niks uit. Ja, tot slot nog even, we hebben het misschien nog wel niet gehad over de olifant in de kamer, Bluff zelf. Die zijn toch wel gewoon weer van de partij, mag ik hopen? Nou ja, die zijn vanmiddag begonnen met Cover ZC. Hebben allerlei nummers gespeeld met artiesten die de komende 3 dagen hier ook optreden. En zoals natuurlijk een goede gastheer betaamt, zij sluiten natuurlijk deze 18e editie een zaterdagavond in het donker hier op de Brouwersdam, hopelijk met een ondergaande zon, weer af. En dan hopelijk wat minder wind. Erik Holm, dankjewel. Over het weer gesproken. Na welkome regen van afgelopen nacht en de vroege ochtend was het vandaag een afwisseling van zon en wolkenvelden, maar dus veel wind vanuit het zuidwesten. Morgen dan een mooie zomerdag met zonnige perioden. Het blijft dan droog. Het wordt warmer met temperaturen tussen de 22 en de 25 graden. Minder wind. En ook het weekend verloopt minder winderig en ook met hogere temperaturen. Ideaal weer dus voor Concert at Sea. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd in onze app en ook op omroepzeeland.nl. En ik wens u voor nu nog een heel mooie avond.